Welkom bij Kikker TV. Vandaag zijn we bij de avondvierdaagse in Sluis en Kikker TV loopt mee. Hoeveelste jaar is het dat je meedoet? Het 7e jaar. En heb je de 5 of de 10 kilometer gelopen? De 5 kilometer. Nou, ik vind de avondvierdaagse heel goed dat de kinderen en de andere mensen natuurlijk heel veel bewegen. En wandelen is sowieso heel goed. En het is natuurlijk heel gezellig. Het hoeveelste jaar is het dat u meeloopt? Nou, dat heb ik niet geteld, want toen ik op de basisschool zat, toen heb ik ook heel vaak meegelopen. Ik denk van groep 3 tot groep 8. Ja, en nu als juf werk ik ook al een jaar of 5, denk ik. Dus ik heb ze niet in totaal geteld. Oké. Welke route vindt u het leukst? De niet zo lange route. Voor de rest maakt het me niet zoveel uit. Oké, dank u wel. En waarom vonden jullie het dan leuk? Nou, gewoon om ver te lopen. Ja. En een beetje over bergen te klimmen. Hoeveel kilometer hebben jullie gelopen? 5. Ik heb de 10. En hoeveelste jaar hebben jullie meegelopen? 7e. Bij mij. Ja, ik ook 7e. Wat vonden jullie de leukste route? De laatste. Oké, dankjewel. Doei. Ik had veel plezier en lekker gezellig. Oké. En heb je de 5 of de 10 kilometer gelopen? 10 kilometer gelopen. En was het nog niet te ver? Nee hoor. Oké. En hoeveelste jaar is het dat je meeloopt? 3e. Goh. Bedankt dat jullie allemaal deelgenomen hebben aan de 27e avondvierdaagse van Sluis. Georganiseerd door de stichting Wandelsport uit Sluis. Herinner alvast, volgend jaar hebben we de 28e en die is in de tweede week van september. Vandaag zat er alweer op. Fijn dat u gekeken heeft. En tot de volgende keer.